Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het Rooms-Katholiek schoolbestuur zal aangifte doen tegen de jongeren die op de lokkers zijn gaan beuken, gisteren op het Radulfus College. Ze deden dat nadat er op school een WhatsApp was rondgegaan dat er mogelijk een schoolshooting zou plaatsvinden. Het geluid dat ontstond door op de lokkers te beuken leek op kogels. Daardoor raakten heel veel leerlingen in paniek en probeerden ze de school uit te vluchten. Volgens Lamoen Gamers moeten de leerlingen die op de lokkers hebben geslagen leren dat wat ze hebben gedaan tot een enorme paniekreactie heeft geleid. Vandaag is de school gewoon open, maar wel met extra politie. Gisteren heeft de politie alle klassen bekeken en geconstateerd dat er niks waar was van de schoolshooting, maar de paniek was er gisteren niet minder om. Volgens minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Zita Jezus Leïtou, is de verkoop van UTS voor bijna $190 miljoen aan het bedrijf Liberty Latin America de best mogelijke optie geweest. Ze benadrukte gisteren na de ondertekening dat Liberty Latin America de rechten van de werknemers van UTS respecteert en ook dat het voor de klanten van UTS gunstig is dat ze nu zijn overgenomen door Liberty Latin America. Curaçao blijft tegen lagere kosten bij met alle toekomstige ontwikkelingen op het gebied van internet en telecommunicatie, aldus Jezus Leïtou. Parlementariër voor de man Wimbert Hato vraagt zich af waarom er 862 bedrijven op Curaçao zijn vrijgesteld van het betalen van omzetbelasting. Hij vindt dat aantal nogal hoog, zeker nu de minister van Financiën heeft aangegeven dat er 127 miljoen moet worden bezuinigd. Hato wil weten waarom deze bedrijven zijn vrijgesteld en of ze allemaal op goede redenen zijn vrijgesteld. De kustwacht blijft intensief patrouilleren om de maritieme grens van het Koninkrijk te beveiligen. De kustwacht blijft personen die illegaal toegang willen verkrijgen tot het Koninkrijk aanhouden. Daarbij wordt het ondersteund door Defensie. Bij aanhouding worden alle personen aan het politiekorps overgedragen voor verder onderzoek en afhandeling. Daarmee reageert de kustwacht op berichten van afgelopen weekend waarin werd gesteld dat ongedocumenteerde Venezolanen niet meer zouden worden opgepakt. Eerder liet de regering al weten dat dat bericht onjuist is. De naam Hilton gaat verdwijnen van Curaçao. Per 31 mei wordt het contract beëindigd. Daarvoor komt in de plaats het Dreams Resort. Dat is een all-inclusive resort. Voordat het zover is, zal er eerst een grondige renovatie voor $12 miljoen plaatsvinden. Hilton begon op Curaçao in 2003. De Europese Unie heeft vandaag besloten nog eens €50 miljoen beschikbaar te stellen voor noodhulp aan Venezolanen, nu de sociale en economische crisis in het Zuid-Amerikaanse land verder zijn verslechterd. Daarmee komt de Europese steun sinds vorig jaar op ruim €117 miljoen. Een deel is bestemd voor Venezolanen die hun land zijn ontvlucht. De EU doet er met internationale partners alles aan om zeker te stellen dat de humanitaire hulp mensen in nood daadwerkelijk bereikt. Dat heeft de buitenlandchef voor de Europese Unie, Federica Mogherini, gezegd. De hulp bestaat onder meer uit voedsel, water, sanitaire voorzieningen, noodhuisvesting en onderwijs voor kinderen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.